Het is bijna zo. Godverdomme man, die voice crack. Hallo iedereen en welkom bij alweer het allerlaatste nieuwe hondenjournaal van dit jaar. Hopelijk hebben jullie genoten van de liveshow en laat vooral in de reacties weten wat je ervan vond. Om deze editie mooi af te sluiten hebben we alle bloopers en outtakes op een rij gezet in één video. Dus heel veel kijkplezier en tot volgend jaar. Morgen is dan eindelijk het moment. De première van Nieuwe Honden 2020. En ik ben mijn tekst alweer vergeten. Helaas niet in de zaal aanwezig zijn. Maar jullie kunnen de show wel op het... opnieuw, oké, wacht. Nee. Oké. Zo? Mij wel. Ja. Zo? Ja, Helaas wel. dat is belangrijk, hè? Helaas wel. We back at it. We back at it. Nog eentje? Even helemaal opnieuw. Ja. Oké, ja.